hele goede middag, mijn naam is Jesus Willems en ik ben een van de choreographer en dansers van EODC Dance Academy. En vandaag ga ik jullie de tutorial van Tata leren. Tata kan je overal vinden op Deezer, Spotify en andere muziekplatformen. Ja? Check it out. Je begint met je linkerbeen, je gaat naar links. Yes? Dus je bent hier en je loopt. 1, 2, 3, 4. Nu kijk je naar de speaker. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En let op, met dezelfde motion ga je met je linkerhand naar rechts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Let op, 7, 8. En zie je, de motion komt en hier komen de handen samen. En boom. Dan ga je pootje. Dan ga je van. En je eindigt en 1 en 2, 3, 4 en op. 2, 3, 4 en pootje. 6, 7 en boom. Here we go. En 1, 2, 3, 4. Nou, de volgende stuk is een van mijn favoriete stukken. Yes? Hij zingt toekeer met mate. Dat betekent, jij bent dat zij gaat mee. Ja? Dus, dit liedje gaat een beetje over vrienden die proberen aan de vrienden te zeggen, hey, je mag dat doen. Je mag dat doen. Niemand weet het. Niet doen. Maar, de pasje. Mijn handen, als je ziet goed, mijn handen zijn hier. Dus mijn handen zijn klaar. Ja? En ik doe, toe, mate. Toe, mate. Dus je hebt geen tijd om dit te doen, dat te doen of iets anders. Nee, zet je hand klaar en je doet toekeer met mate. Ja? Dus, op het moment dat je doet dat, dus je bent hier toekeer met mate en je loopt naar voren. 1, 2, 3, 4, 5. Acá, heup, cintura en joe. Yes? Bam. Dus, kutum kakata. Dus dat is 5, 6, 7, 8. En dan ga je weer. Toekeer met mate. 1, 2, 3, 4 en 5, 6, 7, 8. 8 is je benen samen. Nou, je bent hier zo en je doet toekeer met mate en je hoort 1, 2, 3, 4, 5. En hier, heup. 6, 7, 8. Dit ga je 2 keer doen, ja? Boom. Dus je bent hier, 8. En je doet zoom. Ja? Dus je bent hier, toekeer met zoom. Toekeer met zoom. Ja? En dan 1, 2, 3, 4, 5. Zoom. Zoom. Pa. Handen komen omhoog. Je doet net alsof je hebt gewichten voor een jump. Yes? En je trekt de gewichten naar je obliques. Yes? Je knieën, probeer dit beweging te doen. Dus je bent hier, je bent liggebogen door je knieën en je trekt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dit ga je 2 keer doen. 16 tellen in totaal. Daarna ga je opzij. Je push. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En nu. Break, break, zoom, zoom, zoom. Break, break, zoom, zoom, zoom. Zie je, je komt precies netjes uit met de synchronisatie zodat je begint. En hier weer. Pa, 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 bootje. Un pa abajo. Dan moet je culo y 1, 2, 3, 4 y boom. Taka, tiki, taka, tiki, taka, boom, boom. Taka, tiki, taka. Hoi, voetje. Boom, boom. Taka, tiki, taka, taka. Piki pop, piki pop, piki pop, piki pop. Toekeer met mate 1, 2, 3, 4, 5. Tukutaka, tukutaka met mate 1, 2, 3, 4, 5. Tukutaka, tukutaka met mate 1, 2, 3, 4, 5. Heup, heup,
Kijk je naar mate. 1, 2, 3, 4, 5. Hup, hup, zoom. Repeat. Die hele stuk. Als je bent klaar met repeat, de hele stuk, dit is de middelste stuk. Yes, je hoort da, te, da, te, da, te, da, te, taka, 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 taka. Mooi. Je bent hier en je doet da, te, zie je, is zo'n crunch motion, zo'n crunch beweging dat je bent aan het doen. Ja? Dat die hele team is aan het doen. Dus dat gaat boom, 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 boom. Als je bent klaar, je gaat boom, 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 boom. En koelo, taka, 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 taka. Zie je, ik zet hem op. Ta, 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 ta. En dan repeat de hele stuk. En dan was Tata. Heel makkelijk. Muchísimas gracias. Ik wens jullie allemaal een prettige middag. En ik zie jullie heel snel in onze lessen weer. En mis niet, vanaf nu proberen we allemaal onze tutorials op YouTube te zetten. Dus go, check it out. EODC, de tutorial. Yes? Los quiero mucho. Todo lo que quieras que me mande. Yo lo que